Goedemorgen vrienden, 4 november vandaag. We hebben de afgelopen dagen gehad over de wereld van God, of de wereld waarin we leven, het misleidende van deze wereld met de begeertes die voorbij gaan. Spreuken is een praktisch boek, want Spreuken laat ons zien hoe we moeten kiezen en wat de gevolgen daarvan zijn. Spreuken hoofdstuk 3, vers 5 tot en met 6, daar lezen wij: vertrouw op de Heer met heel je hart en steun op je eigen inzicht niet. Ken hem in al je wegen en dan zal hij je paden recht maken. Het staat er zo simpel en iedereen kan dit begrijpen. Eigenlijk hoef ik het u niet uit te leggen. Ik kan u alleen een advies geven. En dat advies is: wandel naar deze tekst. Het kiezen wat wij dus doen in ons leven heeft dus met de eeuwigheid te maken. En het moet een keuze zijn die we met heel ons hart nemen. Er staat: vertrouw op de Heer met heel je hart. Het gaat om je hart. Laat jouw hart aan God toegewijd zijn. Maak de juiste keuze met je hart. En ons eigen inzicht, dat misleidt. Als je daarop wilt steunen, dan zal je weten, dan zal je levenshuis in elkaar storten. Het is nooit verstandig om in een huis te wonen als er geheid onder moet worden en als er geen heipaal onder zit. Ik zou er niet in willen wonen. Dan zal het huis in elkaar storten. Er zijn grote gebouwen waar grote pilaren in staan. En dat is verstandig, want anders zal het in elkaar storten. Toch zijn de mensen voor hun levenshuis zo onverstandig om die pilaren van genade en van kracht en van wijsheid en van inzicht te missen. En ze worden misleid. Je eigen inzicht zal misleiden. En we hebben al gezien de afgelopen dagen dat eigen inzicht heeft te maken met de begeerte die in de wereld is. Oh, dat is zo fantastisch. Als ik dat heb, ben ik gelukkig. En als ik dat zal doen, dan zal ik echt gelukkig zijn. Maar je zult niet gelukkig zijn door al die dingen. Je zult juist ongelukkig worden, want je mist het eeuwige. Ken hem dus. Er staat dus: wij moeten hem kennen in al onze wegen. In een heel je weg. Iedere weg. Al je wegen. Niet de weg die jou uitkomt. Nee, ook die weg die misschien wat moeilijk is om te kiezen. Dat je dingen los moet laten. En dat je moet zeggen: nee, dat wil ik niet. De weg van God zal je brengen bij het allerhoogste geluk. En die weg zal een rechte weg zijn. En zal ook jouw weg recht maken. Ik zie zoveel levens die allemaal krom heen en weer gaan. Maar Gods weg zal jouw weg recht maken. En zal je een intens geluk geven. Wil je gelukkig worden? Kies dan voor het goede. Fijne dag.